Marcel Dol hier bij de feestweek in het Briekcentaal. Voor de hoeveelste keer ben jij hier? Als ik het goed nadenk, is dit de 4e keer al. We zijn lekker bezig. Mooi weer, hè. Wintersport, hè, noemen ze dit. Dit is wintersport. Ik denk dat dit qua weer wel het beste is van alle 4. Als ik er terug ga denken, is dit wel het mooiste weer wat we hebben gehad. Iedereen lekker in het zonnetje, mooi weer. Lekker. Wat vind je van de nieuwe opzet zo in de Alpenrozenzaal? Ja, ik vind het gezellig. We zaten normaal in de grote feesttent natuurlijk. Dat was wel wat wijdser opgezet. Maar nu in de Alpenrozenzaal, compact, lekker. Ja, ik vind het wel wat leuker. Ik heb er nog niet opgetreden. We zijn wel met buitenoptredens gedaan. Dus we gaan kijken wat we nog kunnen doen aan de laatste dagen die we hebben. Op dit moment zijn we bezig met een nieuwe single. Die wordt geschreven door Bram Koning. Bekend van liedjes van Walter Kroes, niemand anders. Allemaal leuke liedjes. Het is een lekker uptempo liedje. Er wordt flink aan gezet met wat blasters erin. En lekker zomers, lekker tropisch. Dus we kijken wanneer we er precies uit gaan brengen. Maar er wordt hard aan gewerkt op dit moment. Nou, we zitten natuurlijk een beetje met het WK. Dus er komen een heleboel oranje liedjes uit. Dus we even kijken dat we net een klein beetje daar tussen de voor en na moeten we goed bepalen wanneer we hem gaan releasen. Als het WK net zo gaat als het EK, dan is dat snel klaar. Daar gaan we niet van uit. Dus we gaan gewoon dat we echt tot 13 juli in de finale staan tegen Spanje misschien. Dat is leuk, toch? Wat we op de planning hebben staan voor dit jaar. Ja, we blijven leuke optredens doen. Het Jordaan Festival komt er natuurlijk aan weer in Amsterdam in september. Dat zijn allemaal leuke dingen. Ja, verder voor de rest, alles wat op het pad gaat komen aan leuke optredens, ja, altijd leuk. En de buitenevenementen, de Radio NL Zomertour komt er weer aan. Dus waarschijnlijk dat we Heer U Gewaard aanwezig gaan zijn. Dus dat moet allemaal nog even besproken worden.